Goejoen, het is woensdag 19 augustus. Welkom bij Bobbeslag Extra. En dat had vanzelfs alles te krijgen met de keertserij, de Froois PC, hier op het sfeervolle keersveld in Woiden. Even wat statistieken. Het is in totaal de 33e Froois PC in de historie. 4 vrouwen horen er na deze PC mee op. We tellen 9 debutanten en 2 absolute toppentoeren. En één ding is wis, die 2 toppentoeren die treffen elkaar net in de finale. Dit binnen Maaike Wind, Grieke de Groot en Afke Hielkema. Zij wonnen dit seizoen maar liefst 6 vrije formatiepartijen. En haar grote concurrenten, dat binnen Maaike Joostema, Imke van der Leest en Fenne Seinstra. Zij wien dit seizoen 4 keer de sterkste. Beide partoeren winnen vrij makkelijk haar eerste partij. En dan treffen ze elkaar in de tweede omloop. Ja, iedereen heeft het er al over en we zijn man die ik bij die loting was, dus dan just die tweede omloop ik al steen. Ja, wat denk je dan? Dreig. Is dat vervelend, zijn favoriete rol? Je houdt het extra druk? Nee, voor mij niet. Nee, absoluut niet. En ik bedoel, als wij alle 3 goed zijn, dan hebben we niks te verliezen. En dan kunnen wij het hun heel moeilijk maken. Misschien wel te moeilijk. Dus als wij gewoon alle 3 op ons sterkst kaarten, dan is er niks aan de hand. Hier misschien het heel stiekem hopen dat zij al in de eerste omloop drogen hier. Ja, het hier voor mij wel mochten. Maar ja, dat hoop je wel. Maar de notion keert ze, dus ik heb waarschijnlijk wat we kennen. En de winnaar van deze tweede omloop, die wordt de winnaar van de dag? Nou ja, dat middelste blokje dat ziet er mooi uit. Die zit ik hartstikke mooi in de lijst. Maar ja, krijg zoals nou de eerste omloop. Je hebt net vaak zien hun keert in die eerste klasses net. Dus dat is ook altijd maar weer afwachten. Dan stel dat je die dan wint, ja, dan kom je een Kupers zien of een Deborah Oosterman of wie zit er meer bij, Boukje Albers en die. Ja, en die heb ik wel een keer gewonnen. Dus ja, eigenlijk als je de tweede omloop wint, dan heb je de sterkste eruit. En dan ben je dus in principe de allersterkste en dan win je gewoon de PC. Clear. Ken. En dan gaan ze los. Mooi die tweede omloop. De kreker dus. Maaike Joostema, ze hebben een werkelijk vliegende start. En komen heel vlug op een 2-0 vastsprong. Maar daarna pakken ze geen botje meer. Dit is trouwens een belangrijke slag voor haar. Ze staan 4-2 achter en zij is 4. 4 op het waar en 6 4. In het vallen van de parcours van Maaike Wind, Grieke de Groot en Afke Hielkema. En het is Grieke de Groot die op die 6 de bal probeert het boven te slaan. Maar de keert weer voorbij. En dat betekent dat de parcours van Maaike Wind, Grieke de Groot hier voorkomt. Mooi 4 om het waar. En het gaat helemaal mis met het parcours van Maaike Joostema en die. Want op 4 om het waar en 6 niks rint Fenne Seinstra bij de opslag. Dat ze hier rint ze oer. En dat mooi dus net. Einde partij, zei de skietzochter. De vernuivering trouwens van deze Maaike Wind. Maar het is echt weer. Zij gaan terug naar de tweede list. En de teleurstelling is erbij Fenne Seinstra. Ik heb dezelfde aanloop als die ik normaal heb ik aangehouden. Dus ik zit er de hele tijd een dikke meter ervoor. En hoe dit mogelijk is, er staan mensen die staan aan de kant en zeggen ook van ja, Fanny staat er wel een halve meter voor die lijn. Dus dat is gewoon een heel rot einde. Maar je moet ook realistisch zijn. En als het 6-2 dan wordt, dan 5-2, 6-2, dan is de kans dat je dat uiteindelijk nog wint heel erg klein. Maar het is wel een heel vervelend einde, ja. En dan willen zij winnen de PC nou? Daar ga ik wel vanuit. Op de tweede list treft het parcours van Klaske de Jong, Sjoukje Vissers en Boukje Albers het parcours van Margriet Koelmans, Deborah Oosterman en Aukje van Kuiken. En let op, want de winnaar had een steentnummer en je de streekjoch terug naar de finale. Margriet Koelmans kende zij deze keer behoren, zodat de 4 eerste gelijk aan de Telegraaf komt. En de bal heel heeg achterin bij Boukje Albers. Die rekken die bal wel, maar die bal gaat dan een heel lang weer. En dat betekent dat deze partij van Sluin in het liekwicht is. 4 eerste gelijk. Boukje Albers brengt een plat voor bij de Deborah Oosterman en die mist hem weer. En daarmee komt het parcours van Klaske de Jong op 6-4 alle kans om. Maar de laatste keer dat er weer op de 4 woordjes. Dan gaat de bal heel heeg op, maar wel over het perk heen. En dat betekent dat de 4 woordjes gaan naar het parcours van Klaske de Jong, Sjoukje Visser en Boukje Albers. Voorin, oh prachtig mooi bobbeslijn, terug Sjoukje Visser. Op die opslagbal van Margriet Koelmans. En dan mooi Skinetois. 4 met 4, Skinetois, Margriet Koelmans op een ei. Achterin bij Boukje Albers. Daar rekt hij hem goed, maar gaat die bal kwijt of net? Nee, daar zit karmaster Jacques Isinger en die zei van die bal is boppen.
Op een Margriet Koelmans. Brengt de bal nog voorin. En het is weer vertrokken hier. Sjoukje Visser, mooi een geweldige dreun. Skierresois. En daar mooi stiet het betoer van Margriet Koelmans, Deborah Oosterman en Aukje van Kuken op de D. Dan neemt Aukje van Kuken de opslag nog een keer roer. Brengt de bal achterin bij Boukje Albers. Die probeert het allemaal een bobbenslag, maar dat gebeurt net. Oh, en dan stapt der Margriet Koelmans onder de bal boy. Hier is het net waarmaten. Een Geerts. Weet Klaske de Jong de keerste behouden. En dan mooi op de treadle is het steende nummer te pakken en rechtstreeks in de finale te komen. Ja, dat wordt keert van de keers hier. Dat wordt keert van de keers. En dan is het uit. Het bedoel van Klaske de Jong, Sjoukje Visser en Boukje Albers. Het streekjocht naar de finale. De eerste finalist is dan bekend. De tweede finalist, maar dan komen we uit de hele finale. Tussen het favoriete parcours van Maaike Wind, Grieke de Groot en Afke Hielkema. Zien de drie debutantes hier op deze Vroijs PC. Het parcours van Joukje Cuperus, Margriet Bakker en Lisette Wagenaar. Joukje Cuperus, wat probeert je liedse keer te behouden. Brengt de bal een heel eind van het perk. En daar mooi rit het parcours van Maaike Wind, Grieke de Groot en Afke Hielkema uit naar 4 van mij. Maaike Wind dan. Bal boeten het perk. In dit eerste zaken in het liekwicht. Fjouwer gelijk. Op een Maaike Wind. Bal achterin bij Margriet Bakker. Oh, dat Famke slaat de bal bobber alles in. En ik zeg misschien Famke. Want het is een Famkeskeerster die het met dispensatie dit seizoen bij de dames keerst. Maar zij komt er wel. Zij is Fjouwer. Joukje Cuperus. Bal heel achterin bij Afke Hielkema. Die rekken hem wel goed. Kan er dan nog gereageerd worden terug Margriet Bakker? Nee, dat keert ze net. Keert ze bij. Zij gelijk. En daarmee staan de drie debutantes op een D. Joukje Cuperus. En dan brengt ze de bal voor, een heel lang voor. En daarmee staat het betoer van Maaike Wind, Grieke de Groot en Afke Hielkema in de finale. Maar vooral het applaus is van het betoer van Joukje Cuperus, Margriet Bakker en Lisette Wagenaar. Als debutantes zitten zij er in de prijzen. Door is dan een Famke in wezen, een Famkeskeerster. Door keerst hier een mooie dispensatie. Dat hele seizoen al. Maar eerlijk gezegd, je zit heel dit aardig in de prijzen. Ja, dat laatste tijd, het eerste roende dan net zo goed, maar ja, de laatste tijd keert het wel leuk. Ik ben er de hele tijd wel bij, dus ja, het gaat best genoeg. Hoe gaat het dan als je een presenta? Zit dan vol met spanning of zo is het nou lid, maar komen we zien het wel? Ja, ik weet wel een beetje spanning, hè? Maar ja, hier niks te verliezen en toch nog wat wonders. Ja. En dan is de finale dus bekend. Het topfavoriete parcours van Maaike Wind. En die zien het parcours van Klaske de Jong, Sjoukje Visser en Boukje Albers. En dan is het dus eindelijk de vraag. Wint Afke Hielkema voor het 10e keer deze Vroijs PC? Daar had het alles kie van, want op dit stuit staat het trio in en 6-2 voor het parcours van Maaike Wind, Grieke de Groot en Afke Hielkema. En Afke Hielkema liet nou de bal vallen, dat doet ze terjochten op die 6-2 is de bal boeten. En dat betekent dat het fjouwer om in wordt. Fjouwer om in en 6 fjouwer. En nog een keer. Het is Boukje Albers die de bal achterin brengt bij Afke Hielkema. Kan er net keer worden? Nee, dat kan net keer worden door Klaske de Jong. En dat betekent dat het parcours van Maaike Wind, Grieke de Groot en Afke Hielkema voorkomt met 4 van mij. 4 van mij, niks. Boukje Albers. Brengt de bal plat voorin bij Grieke de Groot. Die mist. Dan is het Klaske de Jong die het niet heeft, maar dat doet ze kweeën. En dan komt mooi het parcours van Maaike Wind en Grieke de Groot en Afke Hielkema weer op een skinetoir. 4 van mij, skinetoir. Boukje Albers achterin bij Afke Hielkema. Let hem terug te vallen. Skierrefjouwer, ja, dit is een partij, dit is de finale hier op de 33e Vrolijs BC. Geert uit als een nachtkeers. Boukje Albers. Achterin bij Afke Hielkema, die liet hem wegvallen. En gelijk had ze, want echt die bal gaat boeten. 4 van mij en Skinnersois in deze finale. Waar houdt Afke Hielkema van het zien de titel aan? En dan neemt Klaske de Jong de opslag nog een keer door. Brengt de bal voor in bij Grieke de Groot. En dan komt de bal helemaal achter het veld bij Sjoukje Visser die hem keren kan van de boppen. Een keertje. Afke Hielkema maakt het zij de partij uit. Brengt de bal achterin. Nee, de bal komt boeten. Daarmee komen er nog 2 punten naar de Telegraaf van het parcours van Klaske de Jong, Sjoukje Visser en Boukje Albers. 6-2.
Wel schande om op zo'n dikke keerts het perk te misten. Maar Afke Hielkema mooi weer. Ben ik hem nou heel diep achterin. Dat is Sjoukje Visser onder droog. En dan slaagt hij de bal kwijt uit. Daarmee is de treiter is de PC. Een prooi worden. Van Maaike wint, Gerieke de Groot en Afke Hielkema. 2 jaar lang won Afke Hielkema met, maar nu is het er weer. Het is het ziende doorwinning en zonder mis wordt, zei ik, van het ziende keer Keninginnen. Afke Hielkema, 9 punten. Keninginnen, Frodis PC, 2009. Afke Hielkema, dat ziende keer. Ja, super. Ik heb er net nog wat voor. Als ik het voortouw om, tot de season van die tweede omloop, ik pak voor het naast verwijst opslag maar. Ja, goed in de oorlees. Maaike zei ik van, ik ga terug, want het gaat hartstikke goed. Ik schik me in van meest. Nou, en dat heeft ze gewoon fantastisch dien. En Geriek ik, die bovenslagen keertsen, gewoon met de kop keertsen. Keerts lezen wanneer het maat. In vertrekken altijd ken. En ja, goed, daar staat hij. En hoe? En hoe? Gewoon echt heerlijk keerts. De beste wedstrijd van het seizoen. Dank u wel. En ook te weten wat de winnaar is van deze 33e editie van de Frois PC zit er een eind op deze Bobbeslag Extra. Meer sport, daar kom je in uw reguliere Bobbeslag. Waar weet on dan, hoe dan ook nog een hele gezellige jongen. Hoi!